Niet zo, maar zo zou het elftal van NAC er volgend seizoen wel eens uit kunnen zien. Het zou een drama zijn voor sommige NAC-fans. Bijvoorbeeld voor Peter Daalmans, voorzitter van het NAC-museum, de hoeders van de NAC-cultuur. Ja, ik vind dat een vreemde keuze van NAC. Kan je dat eens uitleggen? Nou, een tijdje geleden is er een cultuurhandvest opgeleverd door de supporters samen met NAC. En daar staat in geschreven dat er alle shirts moeten voldoen aan de kleuren geel, zwart en wit. En dan, dan is een roze shirt wel heel erg vreemd. En anders zou je ook kunnen stellen dat het Nederlands elftal volgend jaar in het roze of groen gaat spelen. Op 11 december mogen de NAC-supporters kiezen welk uitshirt er volgend seizoen gedragen wordt door de spelers. Er is namelijk ook een babyblauw en een zwart ontwerp. Voorstanders van een roze shirt vinden het lekker tegendraads. Een kreet die je wel vaker hoort in Breda. Maar of de spelers dit ook leuk vinden? Dat zou lekker tegendraads zijn, hè. Ik vind dat we dat niet te veel moeten cultiveren, zeg maar. Ik vind het prima dat de NAC af en toe tegengesteld is aan andere clubs. Maar deze vind ik, zou ik het een beetje... dan moet je dat ook altijd vinden, niet één jaar. Dus voor mij hoeft het niet in het roze. Dat de kleur roze ook geassocieerd wordt met de herenliefde lijkt geen rol te spelen bij spelers en supporters. De supporters hier in Breda die noemen zich altijd de homo's uit Breda. Dus het ligt niet aan de kleur roze en de associatie die mensen daarmee hebben? Nee, wat mij betreft niet. En volgens mij geldt dat voor de supporters ook zo. De verkiezing van het nieuwe uitshirt van NAC Breda is een democratisch proces. De meeste stemmen tellen dus.